Omdat een groep supporters haar Imperialien een aantal keren misdroegen had, moeten de supporters vaak maar een buscombi naar uitwedstrijden. En dat zit de supporters dwars. Nee, vanmiddag moet 1:30 moet je naar Maastricht afreizen. Een heleboel jongens zitten met werk. Je kan niet allemaal op tijd weg zijn. Terwijl als je met de auto gaat, dan, met je eigen auto, dan kan je dat allemaal veel beter regelen. Alle supporters zonder stadionverbod kunnen ze een uitkaart met pasfoto krijgen. Maar de pas kunnen ze kaarten voor een uitwedstrijd aanschaffen. Als de supporters haar misdragen, worden voortdurend maatregels genomen. Dan wordt de kaart afgenomen en krijg je een stadionverbod en kun je in beroep gaan bij de commissie stadionverboden van Cambuur. En heb je je echt misdragen met procesverbaal, politie en al dat soort dingen meer, dan word je automatisch aangemeld door het Openbaar Ministerie richting Zeist. En dan volgt er ook een landelijk stadionverbod. De uitkaart is een belening voor de supporters die het haar goed gedragen. Want nu binnen zij altijd de dupe van de railskoppers. Dat is ook een van onze grootste problemen altijd geweest. Dat wij, de supporters worden altijd gestraft voor wat een klein gedeelte fout doet. En volgens mij mag je ook wel eens kijken naar de hele grote groep die het altijd goed doet. We willen gewoon normaal naar uitwedstrijden toe. En als je je niet kan gedragen, dan wordt je uitkaart afgenomen. Simpel. De kern van Cambuur verwacht dat toch de extra vrijheid meer supporters naar uitwedstrijden zullen. Alleen het zien ploegen maar rivaliserende hurricanen matten ze nog maar een buscombi.